Wat wordt dan dus de grootste uitdaging daar? Om leiding te aan aan 44 koks en ik geloof 150 bedieningsmedewerkers om ja, die al dezelfde kant op te krijgen om een heel hoog niveau daar te zetten. En het is meer managen dan dat het nog echt koken zal wezen. Maar ja, dat is voor mij een gigantische uitdaging en bijzonder om mij te maken. Ja, nou gaat het van de onkruid naar de dadels, van de BM en de kokosnoten en de ananassen. En dat zal oors worden en dat zal even wennen wezen. Maar dat is ook wel een uitdaging en daarvoor ben je kok worden. Dus een uitdaging om iets oors te maken ervan.